nogmaals aan alle ondernemers die hier aan hebben geleden. Van het diepste uit mijn hart, mijn verontschuldigingen daarvoor. Dit was nooit de bedoeling geweest. Ik ben wel man genoeg om te zeggen van diep vanuit mijn hart, mijn excuses en sorry daarvoor. Dat de protestactie zo is verlopen, sorry daarvoor. Dat u verlies heeft geleden, sorry daarvoor. Maar ik ben niet zo ingesteld. Ik ben zelf een ondernemer en ik zou nooit een ander ondernemer neer willen halen. Of neer willen trekken. Het doet me verschrikkelijk veel pijn dat die mensen hebben geleden. Maar ik ben niet verantwoordelijk daarvoor. Er zijn ook branden geweest. Ben ik ook niet verantwoordelijk daarvoor. Ik ben bijvoorbeeld verantwoordelijk wanneer iemand bewust onbewust wordt. En dan schak ik de ambulance in wat ik alle jaren heb gedaan. Ik ben dit niet gewend. Wij houden ons bezig met boodschappen. Wij houden ons bezig met aandacht trekken van de regering. Niet met dit soort praktijkjes. Weet u, en ik was ook opgesloten op politie Gerfvleet. En dan komen die klootzakken zeggen, die hebben geplunderd. Hey, pakito, no, sorry, meteen maar rot op, jongen. Praat niet met me. Door jou te doen zitten wij nu hier. Door jouw stommiteit dat je hebt uitgevoerd, zitten wij nu hier.